We kijken door de roze bril en alles is oké. Alles is oké. Ah, dat is iets van, ja, moeten we dit jaar nog doen als je zelf in de raad zit? En ze hebben gezegd van, we doen het gewoon. En we geven er gewoon een leuke knipoog aan, want het is tenslotte carnaval. Waar gaat het lied van het jaar over? Nou, dat het goed gaat in Hollands Kroon. We hebben de titel gepakt, alles is oké. Dus ja, het kan niet beter. Kijken door de roze bril en alles is oké. Het is al een mooie traditie aan het worden. Elk jaar schrijft Alexander Bugel een scherp carnavalslied over de politiek in Hollands Kroon. Maar nu is het wel even anders. Alexander is namelijk raadslid geworden. Ja, daarom. Daarom denk ik van nou, het moet een positief lied worden. En voor de goede luisteraar, daar zit er evengoed nog wel wat ondertoon in. Ben je milder geworden? Nee. Al lijkt het in het liedje wel zo, maar ik blijf er evengoed nog wel heel erg kritisch op. Er is dit jaar nog iets anders. Burgemeester Jaap Nawijn kwam stevast in de liedjes voor, maar die heeft afscheid genomen vorige maand. Ja, dat klopt. Dat komt ook voorbij in het liedje. We hebben toch nog gepast afscheid genomen van Jaap. Jaap die zit thuis voor de buis en die kijkt Omroep Max. Dat is een versnelling. Het lied, waar wordt het voor gebruikt deze carnaval? Nou, gewoon, we zetten het op YouTube en we verspreiden het via onze eigen mediakanaal, De Meerpijn. En verder voor de rest is het gewoon voor de lol. En misschien dat we hem nog naar de Koetelburg brengen in Middenmeer, dat ze hem daar nog kunnen draaien. En verder zal er weinig mee gebeuren. Het wordt niet de vaste opening van de gemeenteraad? Nou, ik kan het voorstellen. Misschien dat onze nieuwe burgemeester daar gevoelig voor is. Maar alles is oké, olé, olé.